ga mijn punch wel gebruiken om ze te punchen naar de border. Is het hier? Onder? Ah! In mijn rug. Oh, ik ben blij dat ik hier raak. Yo kijkers van Losers, welkom weer een nieuwe video. Vandaag wil ik het even met jullie hebben over mijn volgende level X-kit. Het klinkt misschien heel raar, maar ik heb alweer 1.074.000 coins. En zelf persoonlijk zit ik eraan te denken om kits als Paladin of Tim te upgraden naar level 10. Paladin heb ik op level 9, dus dat kost maar 1 miljoen. En Tim heb ik op level 8, dus dat zou 1.250.000 coins zijn. Maar ik wil het natuurlijk ook even bij jullie voorleggen. Misschien dat jullie nog super goede suggesties hebben of gewoon leuke suggesties. Voor een X-kit die ik kan gaan kopen. Ik heb gewoon, ja, het zou mijn 10e level X-kit worden. Dus ik wil er wel een beetje een speciale slash een leuke kit waar ik een goed gevoel bij heb. En niet mijn coins weggooien. Maar bij Tim, Paladin, Arach zou ik heel nice vinden. Blaze en Necromancer. Dat zijn eigenlijk een beetje de 5 waar ik over zit te twijfelen. Maar ja, misschien dat jullie nog een bepaalde input willen. Ik zal het gewoon, je mag het gewoon achterlaten in de comments. En je hoeft niks achter te laten. Ik dacht, ik leg het gewoon even voor. En dan ga ik die waarschijnlijk in de volgende video al unlocken. Want ja, zo snel gaat het met Blitz. Ik heb ook, het is Black Friday sale. Ik heb een booster gekocht. Dus die staat in de queue. Maar die is pas aankomende maandag. Ik neem het op zaterdag. En dan krijg ik er weer enorm veel coins bij. Ik weet trouwens niet of het maandag is of zondagavond. Ik heb geprobeerd de time op zondagavond. Maar het lukte volgens mij niet helemaal. Ik heb hem in ieder geval gestackt. Niet gequeued. Want dan boeit mij niet zoveel of die naam er staat. En ik wist helemaal niet dat daar een verschil in was. Maar blijkbaar is dat er dus. En met queuen kan je hem sneller timen, zeg maar, dan met stacken. Want wat er dus eigenlijk gebeurt, is dat er of een booster is waar jouw naam, zeg maar, laat ik het noemen, primair is. Dus die staat, als je zo in de chat kijkt, staat die hier zo. Dus dat Spuugzat, die heeft hem dus gequeued. En ik heb hem gestackt. Dus als je nu naar de booster van Spuugzat gaat, zie je hier. Oh, ik zag dat vanmiddag. Dan zie je staan Tips, Pugzat en nog 9 andere mensen. En dan sta ik dus tussen die 9 andere mensen van de mensen die een booster hebben. Dus ik krijg er in principe gewoon evenveel voor. Alleen mijn naam staat niet in de chat. En dat vind ik helemaal niet zo erg. We krijgen een wapentje hier. Dan gaan we deze villager even eruit klappen. Hij heeft absorption potions of wat dan? Of een hellfoose potion. Als het een hellfoose potion is, dan wil ik die enorm graag. Hi. Ja, wil ik ook wel eigenlijk. 2 boogkills voor de Ranger Progress. Hell yeah. Let's go. Voor de mensen die het afvragen met welke textpack ik speel. Ik speel met de King MLG textpack. Ik zat gisteren een oude video van mezelf terug te kijken. En toen kwam ik deze beest tegen. En toen dacht ik, oh ja, die heb ik vroeger heel veel gebruikt. En die is echt super nice. Dus waarom niet? Kijk, daar zie je King MLG. Ik ging laatst een kanaal opzoeken. Hij maakt nu allemaal sportvideo's. Wel awesome. Maar ja. Vroeger maakte hij dus Minecraft video's en dus ook textpacks. Vooral in het Engels. Nu nog steeds video's in het Engels, maar hij is dus gewoon hartstikke Nederlands. Kom op. Misschien het eerste potje van de dag voor mij. Ik ben letterlijk net ingelogd bij Pixel. Ik neem even deze potje op en dan, dan lief ik ook weer gewoon. Een beetje chaotische dag. Oh, het was inderdaad. Aan het begin van de game zei ik, als het een health boost potion is, dan wil ik die heel graag. Heb ik een health boost potion? Ik wil gewoon die blitz. Kak, rennen. Doei. Zo mooi om te zien dat iedereen dan wegrent van bit zodra er een pieuw is geweest. Mijn lamp is niet helemaal lekker aan het werk. Maar hij zorgt wel voor goede belichting. Nou, ik heb nu trouwens 3 lampen aanstaan waardoor mijn belichting op dit zo is. 1 ringlight. De lamp achter me, waardoor de achtergrond niet helemaal dark is. En de plafondlamp. Gewoon mijn kamerlamp, zeg maar. Maar die... Zo. Die belicht mijn gezicht niet zo goed. Nice. Volgens mij, ik heb 3 kills. 3 boogkills. Ik moet even oppassen dat ik hier niet keihard gepunchboogd word of zo. Dat zou nogal balen zijn. Ja, hier loopt een diamond body gekozen. Wat raar. Maar er zit ook niks op dan. Chill. Want dan ben ik niet per se undergeared of zo. Dat is wel nice. Kijk, als een sharpness 3 bijvoorbeeld op een iron sword zit, ja, dan ben ik gewoon fucked. Zo.
power op de boog gezet. Maar dit is gewoon een diamond woody, weet je, die heb ik ook. En ik heb ook nog die diamond boots, dus dat is ook wel chill. Oh, kak. Ik verpest het. Kom op. Ik zit echt op zijn hielen. Kom hier. Hij neemt gewoon het risico ook, hè, van die guy. Zit hij vast? Hij zit vast. Is hij wel necromancer? Holy shit. Dat deed damage. Eigenlijk even proberen een wither potion op een van hen te landen. Mijn mob army is zo groot. Niet in mijn rug komen. Hit. Hij wordt letterlijk gemob army. Hoe mooi is dat? Ik heb het midden. Dat is zo chill. En een boog. Heerlijk. Waar is die andere guy? Die is daar aan het fighten met mijn skeleton. Ik ga niet naar beneden. Ik ga mijn punch wel gebruiken om ze te punchen naar de border. Is het hier? Onder? Ah! In mijn rug. Oh, ik ben blij dat ik hier raak. Nee! Yes! Voer! Boom! Holy shit. Mijn hart is echt niet goed. Eerste game van de dag en ik moet meteen al zo hard tryen. Dit kan ik echt niet.